Er wordt gewerkt aan LED-verlichting op de Beneluxbaan. Waarom doen jullie dat? Nou, we vinden het heel belangrijk om onze openbare verlichting te verduurzamen en ook goedkoper te maken qua onderhoud en installatie. En we willen ook heel graag dat de lampen langer meegaan. Nou, LED-verlichting is een hele mooie techniek waarmee je in feite die dingen bereikt. Dus en ze verbruiken minder energie en ze gaan langer mee. Het voordeel is ook nog een keer bij LED-verlichting dat wij dat kunnen dimmen in de daluren, zodat je op het moment dat er minder verkeer is ook minder energie verbruikt. Nou, op deze manier besparen wij 57% van de energiekosten. En dat staat ongeveer gelijk aan zo'n dikke 30 huishoudens in Amstelveen die je daarmee in feite kosteloos energie kan geven. Zijn de huidige lantaarnpalen al afgeschreven? Nou, wat we doen is, we kijken natuurlijk regulier naar onderhoud en afschrijvingen. En om de zoveel tijd moet je natuurlijk weer een aantal lampen vervangen. Zo ook hier. Deze moesten we ook vervangen. En dan ga je gewoon kijken, wat kun je het beste doen op dit moment? Welke investering is verantwoord? En dit komt er dan uit. En u snapt natuurlijk wel onze instelling. We willen zo veel mogelijk verduurzaming bereiken op veel onderdelen in de stad, in de gemeente. En dit is een hele mooie. Binnen hoeveel jaar heb je ze eruit? Nou, de terugverdientijd is vrij snel. Ik zei het al even, 57% minder kosten, minder energiekosten. En dat betekent dus heel veel in feite. Ze zijn bij aanvang wat duurder, maar ze gaan tegelijkertijd ook weer langer mee. Dus we hebben langer profijt van LED-lampen. Ze verkosten minder in het verbruik en we kunnen ze dimmen tijdens de daluren. Als er nou plotseling veel verkeer komt in die daluren, gaan ze dan weer omhoog? Nou, we gaan natuurlijk kijken qua veiligheid hoe dat uitpakt. Maar we weten heel goed wanneer er veel verkeer is en wanneer er weinig verkeer is. Dat weet u ook als u op straat loopt. Dus wij houden rekening met de sociale veiligheid op het moment dat wij die verlichting aanpassen.